Dank u wel, voorzitter. Ik hoor mevrouw Faber zeggen over dat de burgers steeds minder inkomen hebben. Dat beeld deel ik in de samenleving. Maar ik ben toch echt in de veronderstelling dat dat komt door wetgeving die is doorgevoerd de afgelopen jaren, waardoor die bestaansonzekerheid is gegroeid. En ik vraag me af of het niet zo zou zijn dat als hier de wetten beter getoetst zouden zijn, dat de samenleving dan niet ook beter af zou zijn geweest. Dat is ook een vraag aan mevrouw Faber. Mevrouw Faber. Ja, voorzitter. Ja, eigenlijk kan ik hieruit concluderen dat mevrouw Perrin-Koopje een beetje zegt, ja, ze hebben een beetje zitten prutsen. Ze hebben niet goed beoordeeld. Dat hebben ze niet goed gedaan. Maar ik kan u zeggen, dit is een hele politieke kamer. En dat de mensen nu zo weinig minder in de portemonnee hebben, dat de mensen de rekening niet meer kunnen betalen. Dat ze de kachel niet meer aan durven te zetten. Ja, dat komt door partijen zoals aan de linkerkant van het spectrum. En ja, u heeft veel weg van de partij D66. U heeft heel veel dezelfde basispunten. En ja, dat zijn dus de partijen die wel die gezinnen aan de afgrond brengen. En dat is vooral de linkerkant. Mijn fractie, de PVV, heeft altijd tegen al die belastingverhogingen gestemd. We zijn altijd tegen die energietransitie geweest. We hebben al 10 jaar geleden gezegd, dat wordt onbetaalbaar, het is onuitvoerbaar. De bedrijven worden weggejaagd met die enorme energieprijzen. En als de bedrijven weg zijn, ja, dan komt de BV in Nederland gewoon stil te staan. Dus het is gewoon een politiek spel geweest. Of ze hebben zitten prutsen, één van die twee. Mevrouw Perrin-Koopje. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik vrees ook dat er sprake is geweest van een politiek spel. Want onze taak hier zou moeten zijn om wetgeving te toetsen. Maar is dan mevrouw Faber niet ook van mening dat als je wetgeving beter toetst en niet alleen politiek toetst, maar daadwerkelijk de wetskwaliteit toetst, doordat je voldoende ondersteuning hebt van mensen die verstand van hebben en die je daarin kunnen adviseren, dat wij hier als Kamer dan veel beter wetten kunnen toetsen in plaats van politiek bedrijven? Mevrouw Faber. Ja, dit kan ik op twee manieren antwoorden. De eerste beantwoording is, dan zijn de Kamerleden dus niet in staat om zelf een oordeel te kunnen vellen. Ze hebben heel veel andere ideeën nodig. Er zijn rapporten, er is informatie, kunnen we overal vandaan houden. En politiek inhoudelijk moeten wij gewoon zelf ons oordeel vellen. Dat is punt 1. Punt 2, verbaast mij dit dat mevrouw Perrin-Koopje met dit punt komt. Ik heb net een commissievergadering gehad bij de Commissie Immigratie en Asiel. Toen werd de minderheid overroeld door een meerderheid. Die kregen amper de kans om een schriftelijke ronde in te dienen voor de spreidingswet of de asieldwangwet. Ja, dat woord mag ik niet noemen, maar ik vind hem toch wel lekker klinken. Iedereen snapt waar het over gaat dan. Daarin werd onder andere mevrouw Perrin-Koopje heeft continu erop gehamerd dat voordat de verslag was uitgebracht, voordat de beantwoording binnen was over deze spreidingswet, dat er al een plenair debat aangevraagd moet worden. En het was niet één keer, het was puur drammen. Dus dan moet mevrouw Perrin-Koopje nu niet komen dat wij zorgvuldig en de tijd moeten hebben om een wet te behandelen. Want ik zie in de praktijk mevrouw Perrin-Koopje iets heel anders doen. We gaan niet de commissievergadering hierover doen, maar mevrouw Perrin-Koopje, derde en laatste vraag. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik was even helemaal eigenlijk afgeremd. Volgens mij heb ik antwoord op mijn vraag niet gehoord. Omdat mevrouw Faber over iets heel anders begon dan over het voorstel wat we hier met elkaar bespreken. Dus ik wil eigenlijk alleen dat punt nog even maken. Dank u wel. Mevrouw Faber volgt uw betoog. Ja, dank u, voorzitter. Volgens mij loopt mevrouw Perrin-Koopje nu uit haar argumenten. Maar goed, ik ga verder. De afgelopen verkiezingen heeft niet alleen laten zien dat een groot deel van de burgers het gegrij in hun portemonnee spuugzat is. Maar ook dat je met 0 euro budget toch je doel kan bereiken. De grootste partij worden van Nederland. Geld is niet altijd de oplossing. Het gaat om mentaliteit, gedrevenheid, passie en idealisme. Dus gewoon de mouwen opstropen, niet zeuren en aan de slag. Uiteraard met het huidige budget. Dank u wel.